Jukduikers is een bijgeraapt soortje Hollanders en of eigenlijk mensen. Want iedereen die mag meedoen. Iedereen die mee wil doen, die kan meedoen. Ontstaan in een vriendengroep in het café en ja, we gaan carnaval vieren. En zo is het eigenlijk begonnen 14 jaar geleden. Wat wij doen, voornamelijk Nederlandse muziek. Hoenpapa en gekkigheid, handjes in de lucht, Polonaise lopen. Voor de kinderen hebben we altijd dingetjes om uit te delen. Snoepjes, speelgoedjes en dat soort dingen. En vooral heel veel feestvieren. Voorgaande jaar altijd een soort boot gehad. En we hebben nu besloten vorig jaar tijdens de eerste vergadering absoluut geen boot. En ja, het lijkt nog niet ergens op, maar het moet het kasteel of droomding van Aladdin worden. 1001 nacht gaan we uitbeelden. Proberen uit te beelden. Okay. Hoe lang zijn jullie daarmee bezig? Hoeveel tijd spendeer je daaraan? Op het laatst, zeg maar, dus we zitten nu 5 weken voor de carnaval, dan is het echt wekelijks, 2 keer per week, dinsdag en donderdag. De laatste week zijn we waarschijnlijk elke avond bezig, want het komt toch altijd op het laatste neer. En we zijn wel, de barwagen die is al klaar vanaf eind van het jaar. Want ja, een beetje betere voorbereidingen, dat is nooit weg, want echt alles op het laatste moment, daar komt het echt niet goed. Macamba Star. Op Macamba Star. Op Macamba Star. Op. Mita Sinta den un snack pa wakke schon bonita. Ma un costa hoppy gek mi perde mi mamita. Mi wakka. Nu hebben jullie vorig jaar jullie eigen carnavalslied gemaakt, wat een grote hit is geworden, Macamba Star. Kan je me vertellen hoe dat in zijn werk is gegaan? Ja, dat is ook hier ontstaan tijdens het bouwen. Toen was het nummer van die Koreaan, dat was enorm in. Gangnam Style geloof ik. En toen zeiden we eigenlijk tegen elkaar, joh, dat lijkt heel erg op Macamba-stijl. En een van die jongens die het vorig jaar met ons meeliep ook, die zei, ik ga een lied maken, vermengd Nederlands en Antilliaans er doorheen. Toen hebben we dat lied opgenomen op een zaterdagmiddag. Daar zijn we ook een uurtje of 3, 4 mee bezig geweest. Enorm gezellig. En toen ontstond toevallig weer tijdens een borrel, zullen we een videoclip gaan maken. En dat hebben we die zondag erop gedaan. Toen zijn we van 's morgens 11 tot 's avonds 8 aan de gang geweest. En ja, zie je het resultaat. Geloof ik ruim 120.000 views hebben we gekregen. En hele leuke reacties, dus ja, het is super. Kunnen we dat dit jaar weer verwachten? Ik beloof niks. Maar we doen ons best, maar ik beloof echt niks. Zijn jullie er al mee bezig? Stiekem wel. Op Macamba Star. Op Macamba Star. Op Macamba Star.